3, 2, 1, ja. Gemeenschapshuis De Linde in Oerlo werd zaterdagmiddag door wethouder Daan Jansen officieel in gebruik genomen. Een bijzonder moment voor onder andere Paul Klasses en Jan Nelissen. Ja, heel goed. Jaren arbeid en dit mooie gebouw, dat is de kers op de taart. Echt fantastisch. Lang naar uitgekeken? Ja, zeker dat. Het voortraject dat was al vrij lang, vergunningtraject en uiteindelijk ook de realisatie. Ja, daar kijk je daar wel naar uit uiteraard. Ja. En hoe lang is zo'n traject dan? Nou, het voortraject heeft 6 tot 8 jaar geduurd en de bouw ook nog ongeveer een jaar. Dus alles bij elkaar zijn we nu toch ruim 9 jaar verder. En vooral met Oerlose mensen, begreep ik? Ja, heel veel vrijwilligers, maar ook sponsoren hebben goed meegeholpen of in ieder geval gesteund. Bedrijven, wat ook Oerlose bedrijven. Maar in ieder geval zoveel mogelijk met vrijwilligers. Want ja, daar konden we geld mee besparen. We moesten ook 1/3 zelf doen. En de inrichting moesten we zelf doen, dus dan praat je toch over 6-9 ton. Dus, maar goed, je hebt een provincie, we hebben iemand voor subsidies en trajecten zeg maar, die de weg in wist. Ja, daar kun je gewoon heel veel ophalen. Maar goed, het is natuurlijk wel iemand die erin gespecialiseerd moet zijn en iemand die het gaat doen. En hoe kom je dan aan deze mensen? Toch een kwestie van gewoon hulp vragen. Dat in eerste instantie kun je ons helpen. En wat dan heel erg als rode draad naar voren komt, ja natuurlijk, maar het moet wel passen ook in mijn agenda. Dus ja, wat je dan moet doen is vooral naar het moment zoeken dat het past. Op zich hadden we via appgroepen al heel snel dat de mensen onder elkaar gingen motiveren, stimuleren. En in die appgroepen werden ook de afspraken gemaakt. En dat ging zelfs op een moment soms zo ver dat de schilders zelf hun eigen verf bestelden. En bepaalden van die dag gaan we met z'n allen schilderen. En dan bepaalden ze of het binnen of buiten was en de klus werd geklaard. En waarom is De Linde zo belangrijk voor Oerlo? Ja, dat is een hele goeie natuurlijk, want we hadden hier in het dorp best een probleem omdat de lokale horeca ging sluiten. Café en cafetaria, de Terp ging dicht. Die mensen gingen met pensioen en we zaten inmiddels al een half jaar zonder. Dus het werd ook hoog tijd dat er wat nieuws onder de zon kwam in Oerlo. En daarom hebben we ook het vrij groot opgezet. Zowel in dit gebouw zitten zowel de plaatselijke horeca, oftewel de kroeg, het café, maar ook de cafetaria met de eetgelegenheid erin. En een uitgebreide keuken waar we ook straks met de ouderen samen kunnen gaan koken. Maar ook het zalencomplex is helemaal eigenlijk weer in gereedheid. Zodat ja, ook de jeugd, dus de soos bedoel ik dan vooral, die hier ook gehuisvest zitten. Maar ook straks een zomerpop, zo'n activiteit weer plaats kan vinden. En waar ben je nou het meest trots op? Nou, op alle vrijwilligers die meegeholpen aan dit traject. En de specialisten die we in ons team hadden om het te realiseren. Want je moet echt zoveel verschillende kennis hebben. En dan moet je een team doen, dat krijg je met een paar man niet klaar. Dat is te veel en daar ben je ook niet in thuis. Ja, dat heb je gewoon nodig. Het meest trots is dat het complete plaatje, dat het gewoon weer klopt. En dat de Oerlose mensen het zo fijn op hebben gepakt. Zowel tijdens de bouw, maar ook daarna. Dat je dan ziet dat hier voldoende mensen gevonden zijn om de werkzaamheden allemaal te doen. Want als je dat in eigen beheer allemaal gaat doen, dan heb je toch veel mensen nodig die zeg maar hier steeds de zaken allemaal bemannen en al het werk doen.